De grootste overdekte modelspoorbaan van de Benelux bevindt zich in Miniworld in Rotterdam. Op 27 juni 2025 onthulde Erik de Zwart, oprichter van 24trains.tv, een heuse 24trains.tv must en top 40 attractie bij Miniworld in Rotterdam. We laten jullie nog even verder genieten van Miniworld Rotterdam, dat je nu zeker wilt bezoeken na het zien van deze beelden.